Zeeland herdacht vandaag de grootste natuurramp die Nederland tijdens de vorige eeuw heeft getroffen. De watersnoodramp. 1836 slachtoffers. Getallen zeggen iets. De verhalen zeggen alles. En verder in het nieuws vandaag. Sluis heeft er een brug bij. En zet geen stop op buitenlandse studenten. Goedenavond. Het is een litteken dat nooit helemaal zal verdwijnen op de Zeeuwse ziel. Op veel plaatsen in de provincie werd vandaag de watersnoodramp herdacht. De nationale herdenking was bij het Watersnoodmonument in Ouwerkerk. Maar de ramp van 1953 werd op veel meer plaatsen herdacht. Ik heb zelf gezien, in het begin was dat nog nieuw. En nu merk je wel dat de publieke belangstelling is gegroeid. Ik meen dat er vandaag iets van 50 man, en nou dat is voor een dorp als Zeejansland, is dat veel. Dus de belangstelling is groeiende. Nou, dat stelt mij in die zin gerust, dat je dan kunt zeggen van, we zullen dit wel een hele tijd blijven doen. De watersnoodramp van 1 februari 1953 werkt tot op de dag van vandaag door. 1836 slachtoffers. Getallen zeggen iets. De verhalen zeggen alles. Bij ieder getal hoort een mens. Bij ieder mens een verhaal. We zullen altijd tegen het water moeten blijven vechten. Wij Zeeuwen zijn dat gewend. Want zoals in ons Zeeuwse volkslied staat: ik worstel moedig en ontzwem. Luctor et emergo. We hebben vreselijke dingen gezien die zondagmorgen. Het hulpgeroep sneed door merg en been. Ik zag hoe mijn oma, oom Pauw en hun huishoudster op een vlot dreven. En even later waren ze in het water verdwenen. We gaan naar verslaggever Martijn van der Werf in Ouwerkerk. Ja, Martijn, het lijkt er wel op alsof die behoefte aan herdenken groter is dan ooit. Ja, dat zou je wel kunnen zeggen. Niet alleen in Zeejansland, wat we er net hoorden, maar ook hier. Ik sprak net Siemko Lauwersen, directeur van het Watersnoodmuseum, wat natuurlijk naast het monument lag. En naar zijn schatting zouden er bij de herdenking zo'n 2000 mensen zijn geweest. Dat zou het een van de drukste herdenkingen in de geschiedenis hebben gemaakt. Dat kan natuurlijk twee oorzaken hebben. De 70ste herdenking dit jaar. Maar we moeten ook niet vergeten, we hebben 2 coronajaren achter de rug. Herdenkingen konden eigenlijk niet of nauwelijks plaatsvinden. En ja, dan mag het weer en dan kan je je voorstellen, dan is de behoefte extra groot om er ook bij aanwezig te zijn. Het was indrukwekkend met speeches. Minister Mark Harbers gaf er ook heen en die kwam overigens na afloop nog met goed nieuws voor het museum. De mensen die de verhalen zelf kunnen vertellen zijn er nog, maar op een dag zijn die er niet meer. En dan moeten deze verhalen ook verteld blijven. Dus daarom was ook het verzoek van het museum of we ook vanuit de Rijksoverheid financieel willen blijven bijdragen aan dit museum. En wij hebben besloten dat ook te doen, omdat dit heel belangrijk is om hier zo'n nationaal herinneringscentrum te houden. Dus ook voor de komende periode van 4 jaar hebben we weer €400.000 vrijgemaakt om dit museum voort te kunnen zetten. Ja, dat was minister Mark Harbers. Hij was er wel vandaag. De premier en de koninklijke familie ontbraken bij een nationale herdenking. Viel dat op? Nou, daar werd wel over gesproken, ook al in aanloop naar deze herdenking. Ja, we zeiden het net al, minister Harbers was dus eigenlijk de hoogste afvaardiging uit Den Haag. Ik heb begrepen dat de koninklijke familie wel is uitgenodigd, maar op de uitnodiging is niet ingegaan. Ja, en over die motivaties van het goedkeuren of afwijzen van uitnodiging, daar worden nooit uitspraken over gedaan. Prinses Beatrix was overigens wel aanwezig bij een herdenking. Hier een stukje verderop in Oude Tongen, het zwaarst getroffen dorp van de watersnoodramp. Daar woonden ze de kerkdienst bij en na afloop liepen ze met de mensen die bij de herdenking waren naar de begraafplaats in Oude Tongen, waar een minuut stilte in acht werd genomen. Ja, de koning, koningin en prinses Amalia, die zijn er niet, want die zijn nu op dit moment op werkbezoek in de Caraïben, dus konden er ook niet bij zijn. Ja, en die afwezigheid, dat viel ook Jacqueline van der Heel op, VVD Tweede Kamerlid, Zeeuws Tweede Kamerlid moet ik eigenlijk zeggen. En op haar initiatief is vanmiddag wel even stilgestaan bij de ramp in de Tweede Kamer. En dat is misschien ook opmerkelijk. Dat is ook een van de eerste keren in de geschiedenis van deze 70 jaar watersnoodramp dat er in de Tweede Kamer is stilgestaan bij de ramp.
Vlak voor het begin van het middagdebat is er even een moment geweest waarin werd teruggeblikt op die ramp en wat dat voor Nederland heeft betekend. Ze was dus vandaag het enige Kamerlid, heeft er ook overigens toestemming voor moeten vragen omdat het vandaag eigenlijk een debatdag was. Maar ze heeft wel het streven dat ze volgend jaar niet meer de enige Kamerlid is wat hier is. Ze wil met een bus, met collega-Kamerleden, volgend jaar afreizen naar hier, naar de herdenking in Ouwerkerk. Martijn van der Werf, dankjewel. Door een storing zaten ruim 1700 huishoudens in Vlissingen vanmiddag zo'n 3 kwartier zonder stroom. Rond 2 uur vanmiddag kwamen de eerste meldingen van die stroomstoring binnen. De getroffen huishoudens zaten in verschillende Vlissingse wijken. En volgens de netbeheerder Stedin was de oorzaak van de storing een defecte stroomkabel. In Sluis is vanmiddag na jarenlange discussie een brug geplaatst over de Damse Vaart. Het gevaarte van 36 meter verbindt nu de drukke linkerkant van de kaai met de relatief rustige rechterkant. Nogal makkelijk de mensen oversteken. Deze kant van de kaai zal dan meer bezocht worden, denk ik. De mensen blijven anders toch meer aan de andere kant. En de zaken die hier zitten, zullen er meer profijt van hebben. Ik ben er blij mee, want ik kan makkelijk doen naar de Jumbo. Het is ietsje korter. Over de brug wordt al sinds 2016 gesteggeld. Tegenstanders stapten zelfs naar de rechter en de gemeente wilde de boel nog afblazen omdat het allemaal te duur zou gaan worden. Door de lange duur met de prijzen gestegen en dan was dat budget van die €150.000 was niet voldoende, niet toereikend. Maar met de bijdrage van de ondernemers hier te Kernsluis bij andere bedrijven is het toch gelukt om deze brug te plaatsen. De brug ligt nu wel al op zijn plek, maar de verbinding met de straat moet nog afgewerkt worden voordat dan ook echt de eerste voetgangers er overheen zullen kunnen. Een eeuwenoud schuurtje in Veren opende na weken van restauratie vandaag de deuren. De gemeente maakt geld vrij voor cultuurhistorische gebouwtjes zoals deze, omdat ze moeten blijven bestaan. Het is geen monument, het is wel inmiddels al 110 jaar oud. Dus het is van waarde, het is kenmerkend. Maar als je daar verder geen moeite voor doet, dan verdwijnt het. Want er is geen subsidie voor en het wordt niet wettelijk beschermd. Met behulp van de Stichting Landschapsbeheer Zeeland kon de eigenaar van het schuurtje de boel nu opknappen. Het is het waard omdat het een uniek stukje cultuur is. En dat moet je gewoon in stand houden, zoiets. Hier mag je niet aankomen. Veer is natuurlijk een nostalgisch dorp, stadje. En daar moet je gewoon alles in steken om dat in stand te houden. En dat heb ik dus gedaan. Al sinds 2003 houdt Landschapsbeheer Zeeland zich bezig met het opknappen van dit soort kleine cultuurhistorische elementen in de hele provincie. En dan overvolle collegezalen, overwerkte docenten en studenten die in een tent moeten slapen omdat er geen kamer te vinden is. Het hoge aantal studenten zorgt voor veel problemen. In de Randstad wel te verstaan, want in Zeeland speelt het probleem helemaal niet. En dus wordt er met grote vrees gekeken naar de nieuwe plannen van het kabinet. Minister Dijkgraaf van Onderwijs, hier te zien tijdens zijn werkbezoek aan Zeeland, wil de instroom van buitenlandse studenten inperken, zodat er meer ruimte is voor Nederlandse studenten. Dat zei de minister gisteravond tijdens een debat in de Tweede Kamer. Hoe die regeling er precies uit komt te zien is nog onduidelijk, maar in Zeeland wordt er geschrokken gereageerd. Ik vind het heel erg zorgelijk. Buitenlandse studenten zijn belangrijk. Ze zijn belangrijk voor de HZ. Ze zijn ook ontzettend belangrijk voor Zeeland. En ik denk ook dat internationalisering, met elkaar in contact komen, ook belangrijk is voor de wereld. Dus ik maak me echt zorgen erover. Dat zou fataal zijn voor UCR. Want een wetgeving die ons niet uitsluit van de wet, dat zou fataal zijn, want het is de kern van ons bestaan, de buitenlandse studenten. Maar het kwaad is eigenlijk al geschied. We merken het al we hebben counselors, mensen die onze universiteit adviseren. En we merken al dat Nederland niet meer als zeer aantrekkelijk gezien wordt. We krijgen eigenlijk een beetje de contouren van wat je in Engeland zag met de Brexit. Van ja, het wordt misschien wel een land voor de Nederlanders en niet meer zo'n welkom land voor buitenland. Ik praat erover verder met onderwijsverslaggever Jannes Goedbloed hier. Ja, Jannes, eerst maar eens even, wat is het aandeel eigenlijk in Zeeland van die buitenlandse studenten?
Ja, dat verschilt nogal per onderwijsinstelling. Als je gaat kijken naar de HZ, daar is zo'n 20% van alle studenten komt uit het buitenland. Maar als je dan kijkt naar de UCR, is dat aandeel een stuk groter. Zo'n 65 tot 70% van de studenten daar komt uit het buitenland. Dus ja, als dat verboden zou worden om studenten uit het buitenland te halen, dan zou het al snel aflopen voor de UCR. Ja, maar goed, alles goed en wel. Als we geen plek meer hebben voor al die studenten vanwege kamergebrek, maar ook de werkdruk bij docenten, ja, dat is natuurlijk ook niet niks. Dat is helemaal waar. Maar ja, die problemen spelen hier in Zeeland niet tot nauwelijks, zeggen ze bij de HZ en de UCR. Want ja, de docenten hier zijn niet overwerkt en ja, die huisvesting die is er hier genoeg. Ten eerste, de huisvesting is bij ons niet zo'n probleem. We hebben dat niet. Al onze studenten kunnen hier prachtig wonen, on campus, in Middelburg. Dus dat is niet zo'n probleem. Verder, wij zijn een internationaal college, dus we spreken in het Engels. We zijn helemaal internationaal in alles wat we doen. Dus voor ons is dat niet extra werk, dat is ons werk. Wij hebben die problemen niet. We hebben zat huisvesting. Onze studenten die kunnen hier, ook met de studies die ze doen, meteen aan het werk. En wat je merkt is, je hebt dus een specifiek probleem, wat echt een probleem is. Daar zijn we het allemaal over eens. En er wordt dan een oplossing bedacht die voor ons desastreus uitpakt. De pap is nog niet gestort, hè? Wetgeving is nog in de maak. Wanneer wordt hier dan meer duidelijk over? Nou, minister Dijkgraaf van Onderwijs heeft aangekondigd in maart meer duidelijkheid te geven over de praktische invulling van die wetgeving. En dan pas is duidelijk wat de impact is voor Zeeland. Maar minister Dijkgraaf heeft wel al door laten schemeren dat hij wel begrip heeft voor onder meer de Zeeuwse situatie. En jij blijft dat voor ons volgen natuurlijk, Jannes. Dank je wel. De bewolking overheerste een beetje, maar er waren ook wel opklaringen hier en daar. Er stond een krachtige westenwind vandaag. Morgen dan is het ook meestal bewolkt, weinig opklaringen dan. Vooral in de ochtend valt er dan verspreid wat regen of motregen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Graag verwijs ik nog even naar de extra lange uitzending van Ik Ben van 1953... die hierna te zien is, met daarin een compilatie van verhalen uit alle plaatsen die in het programma bezocht werden. Dat dus zometeen. Ik wens u voor nu nog een goede avond.